En ze hebben het weer hard bezig. De honden zijn hard bezig, mensen. Kom maar, ga maar nog weg nou, joh. Waar is die man nou? Kom op, kom op, kom op. Opzie. Mooi, man, mooi. Mooi. Voorkop is een keer die blok. En ze hebben het weer hard bezig. We gaan naar mijn slow af, mensen. Dit is tot zij wat ze aan. Dan gaan we een nieuw zetten. Kijk, het alles op je tafel. En ze zijn mooi wat zij voelt. We gaan nu naar zij wat ze. En dan staat zij wat ze op. En dan staat zij wat ze. Tralla Peter. Mensen, als een naam. Jonty menubah virus tadi. Sana hati bom. Hati bom stel. Alhamdulillah kan sini stel. Afris. Afris. Tuh. Mensen sinjala ano amenzi yan dito. Mensen sinjala amenzi. Wah sinjala amenzi. Mensen, ons is weer terug in de beat, ja, mensen. Mensen. Ik zoek dan om mijn boeglam aan die man. Ik zie nergens die man niet, mensen. Mensen. Eu não sei onde como tá, Naomi. Eu não sei onde como tá. Não sei o que fazer. Mensen, sinds die man, ik ga nou de fonds aanvatten om te kijken. Die man die hier aan is. Mensen. Hier zijn niemand. Mensen. Ik zoek aan hem.
Misschien zoek je mij. Ja. Ja. Hier is die man van die game. Ons. Ons gaan op die kakpot gaan zitten. Dus we gaan die mensen gewoon mee voelen geven. Mensen gaan we kunnen op live gaan. Ja, die mensen gaan al die zo nee. Dus die mag ook met de apparaat hier gewoon op de kakpot gaan zitten. Ja, mensen. Stellings van vandaag. Want en dat is nou dit voor die mensen. Dat is voor meisjes. Er nog lang gesproken. En mensen. Ik was voor een paar dagen oud. Hedenavond was september maand. Was 21ste. Tot mijn broertje verjaardag. En ik slecht in deze geval. Maar een van mijn broertje niet. Mijn oom. Toen gewoon. En er nog eens hier. 2 dagen geleden. En hij had ik 2 kinderen, maar ik nog naam ze in broer. Heette mensen, daar was hij de 4e dag op aarde van mij. Op zondag kom ik de kerk uit. Anders zit in deze. Die man hij toch gewoon dood geweest. Toen ze niet zo en hij was jarig dus dag vader van mij. Daar was jarig dus op dag vader. Oh ja, deze. Die doet gesleept. Want 6 moet hij om naam en hij hoort hij. Oké, en dan is hij eigenlijk op stiep 6 keer aan die boos. Kom goed. En 1 van kop. Hij is ook nog wel moeilijk wat mee. Ik heb ook nog net die. Hij moet ik net vars ingezet. En straat. Oh mensen, kom op zelf. En dit van Wiley. Hij is 6 keer in die bovenste stik en 1 in de schouder. Hij is veras. Hij lag even te wanneer gaan hij en zijn pa en zijn neef en oma en pa Sintay. om zo as in de zee gaan gooien. En mensen, hij was er nog eens. Ik had hem nog 2 dagen lang geleden gezien voor hem. En hij dacht toen alle voor ons hij is mee samen zien die gaat hem komen. Hij was ja gezegd gedacht was het net uit die kerk gekomen, die kerk was net een minuut voor hij klaar. Hij is op zaterdag doodgemaakt. Zondag. Op zondag. Aan. Hij is er niet. Hij is hier 12 uur. Zaterdag. Op zaterdag. Was hij aan? Was hij aan? No. Dat was de vorige dag van zondag. Dat is 21ste. Dat was een voerdag. Was niet aan. Vorige dag. Aan. Nee, dan is vorige dag. Hij was de 21ste. Oh, bij onze verjaardag. Dank je, bye. Hij is niet meer water, want ik al die drank als ik klaar geoefend heb.
Dapat ik wala kasi at minsan. So tatakubay. So dami mensa bay dakson sakal so sa maskin mo ka so mak maninaw ni. So mensa kung may bifars mo nakasagwak mensa. Mensa festa mo bay tamo ulo ni festa fi. May nagka-fast mga mensa. May nagka-fast. Sedang mo bro. Sing to me. Yani. Mensa. Ini vas masa tupaki. Masta tupek. Masta tupek. Masta tupek. Masta tupek. Masta tupek. Masta tupek. Ini masa tupek. Masa tupek. Masa tupek. Masta tupek. Masa tupek. Masta tupek. Masa tupek asni. Ini mensa. Masta tupek. Masta tupek. Nas nasa tupek betom falta na. Saya tak ngajar mesot na. Oh, mabes ko na. Esse que di fal por a mensa que